2017 werd de eerste gruttere snelboot vanuit Amelon bouwd, de Fosterborg. Dit schip vaart nu van Ezonstad naar Schiermonnikoog onder de naam Ezonborg. Het is nu 1 mei 2019. We zijn in Delfziel op de werf. Hier wordt het nieuwe schip klaarmaken dat varen moet op de route Holvert-Ameloon. We gaan vandaag de nieuwe opbouw plaatsen van de waterlijns, de verlenging. Dan gaan we eerst de tent eraf halen. Die voorkomt dat er water in loopt tijdens de bouw. Opbouw eronder en dan de tent er weer op vandaag. Joert is het sneeuwen en ze werken terug vanwege de hudde deadline. Klopt, ja, er moet passagiers vervoerd worden op een bepaalde datum. Hè? Is het zo? Ja, dus dan moet het schip klaar zijn. Als dat nodig is, dan proberen we dat te regelen. Het schip had jeder tjinnen als snelle boot voor onderhoud aan Wienmoen op zee. Maar is nog te liet om als snelboot in te zetten. Chauffeur Tony Mensink had van hem een betiet de verlenging van de kajuut ophalen. Uit Werkendam in Brabant. De reis is goed verlopen. We zijn redelijk op tijd vertrokken. Alleen we kregen bij Almere waren ze met de weg bezig. En waardoor wij niet in het vak konden. En we moesten daardoor meer aan de kant op de vluchtstrook. Maar ja, dat past niet met 5 meter breed. Dus stonden zeg maar lantaarnpalen, borden. De Rijnkap moet er eerst hoor. En dan kan de verlenging geplaatst worden. Dan blijft de vraag waarom dit extra schip erbij komen moet. We hebben graag continuïteit in onze dienstverlening. En continuïteit kun je met één schip niet altijd bieden. En daarom is het fijn om een schip erbij te hebben die in geval van calamiteiten continuïteit kan garanderen. De nieuwe opbouw wordt nauwkeurig geplaatst. Om de nieuwe Fosterborg verder kleer te maken, maar het schip het wetter uit. Het schip wordt met een sleepboot voor het droegdok treun. En daarna staat er gewoon de wal op lutsen. Dan kan er een grutte ploeg aan het werk om het schip kleer te maken voor oplevering. De romp moet nog in de verf, de elektriciteit moet online, het interieur moet erin en alles moet ook nog goed afwerken worden. We zijn een paar weken verder en het werk zit er haast op. Skippers Wouter Verbiest en Martin Schuitenboer van het Ameloon krijgen uitlis van Patrick Doornbos, die voor hen op het schip voer. Wat deed dit schip eerst? Vaak naar windmolenparken, projecten met windmolens vooral, crewchange en ja, onderdelen brengen naar schepen. En wat is nu vanavond het doel? Een proefvaartje en in de nieuwe bemanning een beetje laten zien hoe het werkt. Ja. En waar loop je dan tegenaan? Ik denk de besturing, dat is even wat anders dan een schroevenboot. En dus met waterjets heb je een gaspedaal en een pedaal voor de buckets, zeg maar, voor de jets. Dan moet je afhankelijk van elkaar besturen. En dat is even wennen. Patrick vaart het schip even naar de haven, maar had correct wat te volle gas erop. Denk jij even om je snelheid voordat ik de hele jachthaven weer aan de telefoon heb? Ja, komt goed aan. De havenmaster houdt het al je goed in de gaten. Morgen vertrekt het schip naar het Ameloon. Daarom hebben we nog een paar collega's van de Steiger die u samen naar de werf brengen zullen. Martin krijgt als eerste de opdracht om het schip zo dicht mogelijk bij de kade te lissen. Dit stukje waar die vendors liggen daarboven op de muur bedoel je?
Nou, ging best. Ja, voor de eerste keer. Ja, toch? Heel leuk. Nog een leuke oefening, het skip maar de punt in de kade onderdrukken. En net de hut vanzelfs. Ja. Als je er al tegenaan zit, dan... Skippers Martin en Wouter hadden wel vertrouwen in. Nou, voor de eerste keer? Ja. Ging aardig, toch? Ja, volgens mij wel, toch? Mooi zo. Als Jan zegt dat het goed is, dan is het goed. Ging niet zo raar, dacht ik. Nee, toch? Nee, hij reageert prachtig. Alleen ja, het is heel veel meer massa. Hè? Je moest nou even opletten hoe die procedure is met uitzetten. Ja, want dat is perfect. Gas eraf, die neutraal. Het orenskip is van aluminium en een stuk lichter. Klutsen. Dus dat vaart wel even oors. De man ging het hotel in, want morgen om zo'n uur varen ze van Delfziel naar het Ameloon. Om 7 uur zullen we proberen hier te zijn. Dat is goed. Dan gaan we meteen weg. leuk. De nieuwe Vosterborg vaart al even en het is er een feestje voor elke die het meibouwd had on het skip. Hoi. Hoi. Hallo. Hoi. Welkom. Marian Elderman Veenstra wie projectleider. Ja, het ging hartstikke goed. Wij hebben in een zeer korte tijd een mooi schip omgebouwd tot een nog mooier passagiersschip. Dus het ging hartstikke mooi. Ja, maar hoe groot was de uitdaging? Groot. Een en ander moest in zeer korte doorlooptijd gebeuren. En als je heel veel mensen op een klein oppervlak krijgt, is het altijd spannend of je het voor elkaar krijgt of niet. Nou, we hebben geluk dat we de beschikking hadden over een werf die daarin mee wil denken. En ook onderaannemers die daar mee willen denken. Want een doorlooptijd voor zo'n project van 13 weken is extreem kort. En iedereen had er zin in en dan gebeurt er veel. Ik ben bij het begin geweest, maar toen zag het er nog uit als een opengetrokken ruimteschip wat nog helemaal niet klaar was, zeg maar. Dat klopt, maar ondertussen werd er op een andere locatie heel hard gewerkt om de opbouw in elkaar te zetten en op tijd te leveren. En dat is gelukt en dat was wel een sleutel van het project om een en ander op tijd klaar te krijgen. En hoe vaart die? Goed hoor. Ja. Het is een groter schip, of is dat mijn verbeelding? Nee, dat is jouw verbeelding. Het schip is even groot als de oude Vosterborg. Evenveel stoelen. Hij is iets korter en iets breder. Is dit nou een voorloper op meer kleinere boten in plaats van één grote boot? Nou, dit toont wel aan dat er behoefte is aan klein snelvervoer. Dat was al zo met de watertaxi. Maar wij zien wel dat dit groeit. Het aantal forensen voor de eilanden groeit en het aantal studenten groeit ook wat hierdoor thuis kan blijven. En dat is natuurlijk een groot voordeel. De grootste uitdaging was het combineren van alle verschillende disciplines. Dus elektriciteit, ventilatie, motorisch, interieur, noem maar op. Al die verschillende aspecten die bij zo'n scheepsproject naar voren komen, zijn allemaal andere onderaannemers. En die moeten allemaal gecombineerd en gecoördineerd worden. En dat was de grootste uitdaging. Hoe is het nu? Ja goed, het schip vaart. De rust is weer terug op de werf. En we hebben een mooi project neergezet met z'n allen, dus dat is altijd leuk. Sjoch na je wieken weer naar de oertocht, want dan volgen we de dwarpsomropper van Schiermonnikoog, Jelle Woudstra. Wenn du es gefunden hast, kannst du es wieder zurückbesorgen für eine Flasche Geneva. Woudstra is al 20 jaar de dwarpsomropper op Schiermonnikoog. En om Mems kant is er ook 4 familie van de familie Staghouwer. Die 200 jaar regeerde op het eiland. Zie, 1891 hier met de jong Frederik. En daar kan ik je dat schip van laten zien. Dat hij beschoten is met een schip. En uiteindelijk lopend door Rusland weer terug is gekomen.